Tag in onder deze video die naast die, van die of achter die zit in de klasse. Hoe gaat die? De puzzelpost van deze week weer van Bo Beljaars en maar een heel soort goede antwoord. Het Marit u dan boord en boen. En Marit, hoe was dit boek verzinnen? De Grutte Vriendelijke Reus. Het is hartstikke betiet. En ik ben alleen aan boord. En ik ben al bij een goede noemer. Dus ik zal nou eens even ombellen. Even zien. Gaat de bellen door? Nee, die doet het net. Hoi. Jongen, maar dat was snel. Ja. Het is hartstikke betiet. Ja, maar ik moet aan de squalita. Hij is goed slipt? Ja, dat wel. Hartstikke fijn. Hé, maar waar wennest je hier, Marit? Ik ben hier met mijn man, met mijn heid en met mijn broer. Kun je wel Friesk lezen? Ja, dat ken ik eigenlijk wel. Oké, nou ik hoor die eerste boek even in taal. Ja. 1, 2. Hopsakee. Wat wil letter worden? Politieagent. Politieagent. Dus ik maak me echt onder snelheid Hollywood. Want dan krijg ik een bekeuring van die. Ja. Toen zei ze maar naar school daar. Hoe let had het? Nou, eigenlijk mag ik wel wat game, maar... Oké. Ja, nee, ja, dat mag we dan wel doen aan. Hey, en waar zit je op school? Op de sprankeling. In welke klas is het? Groep 8. Oké. Doei. Marit had me vregen om mij aan mij te gaan naar de opening van haar nieuwe school. Hé jongen, kijk die dan nog even op de camera. Ja. Fijne dag in Betterskip, hè? Nou, Later. en veel plezier. Yo, hoi. Ik praatte kreeg allemaal hier en die zit in de auto en die mocht net naar school, maar die weer een beetje snotterig. Ja, Niels. Is dat Niels? Ja. Even een applausje voor Niels. Ah, mooi. Hey. En dit niet kostgenoten, Marit? Ja. Ja? Ja, deel wel. Bas is een ontzettende Cambuur-fan. Nee. Oh, is dat je meester? Ja, meester Jan. Meester Jan. Die is wel heel leuk. Daar moeten we eerst heen? Oké, daar zitten ze al, ja. Oké. Ja, ik zit daar intussen vast. Waarom hebben we de schoen uit? Omdat ons dan met de vliegen niet meer de fiets. Hoe gaat die? Oké, Marit, wat hebben we hier? Nou, hier zit groep 4. Ja. Ben je mal een beetje wekker? Ja! Ja. Ik heb een vriendinnengroep in de klas. Ja. Een vriendinnengroep? Ja. Meerte, ik, Margriet en Anielle. En hij en dan ik een vriendinnengroeps-app? Ja! Ja. En we heten de 4 musketiers. De 4 musketeers. Je hebt hier een luchtfotomaatje, toch? Ja, nee. Oké. Dan het papiertje samen heen en dan komt er een fluitje en dan was ze hem omdraaien. Oh, oké. En wat voor kleur heeft je ook? Ik ga red en zwart. En nu een plechtig moment, jongens en meisjes. Sinds dit jaar zijn we geworden de Sprankeling. Even een applaus voor Lucas! En een applaus voor Daisy! Bij deze is de Sprankeling geopend! Gefeliciteerd! Zo, dat is leuk. Hey, heb je nog belang bij een hele coole sticker? Ja. Maar het is een stickerkoning, hè? Die weet best wel lezen. Ja. Ik ben abonneerd, dus ik ga je een melding. Oh, dan krijg je een melding. Ja, dat is natuurlijk het handigste. Dus als je maar je abonneren, dat is natuurlijk nog makkelijker, hè? Ja. Want niet, hoe is het ook? Remco, dankjewel Remco. Het is een topper. Sophie wil raas van net waan, maar dat zo samen mogelijk in nog wissere deerbudgetten. Wielst ze voortkroepte tussen de slimmerige pitten, vielde ze hoe ze heger en heger optild waard. In één klonk er een krak, doet de bloedtaper een grut stuk aanbiedt. Sophie zegt in gele tosken op een paar centimeter van haar holle oppel kwam klappen. Holly in orde, wie ik maar reageren op de eerste puzzel.
stel mijn boek. Tot over de weekend. Bedankt voor het filmen. Wat lief van jou. We gaan meester Jan even verrassen met een extra kanonnetje. Hey, meester Jan, wat leuk hé! Hey jongens, ik ben al prachtig van leven! Mooi, mooi!